Oeh! Heeft hij gegeten? Ja? Hallo? Wie is de bouwvakker hier? Ik ben de bouwvakker. Kijk. Dus. Nou, eigenlijk doen we nooit iets met tips in dit programma. Dat is echt waar. Ik heb hem op mijn blauwe ogen geluven. Maar, en hij liep sprekend op Ja? de zoen. Was je ook een... Die kwamen we in het dorp tegen. En die zegt, mijn pap is een huizenbouwer. Een bouwer, ja, toen stond Goedemiddag. er al. Goedendag. Kom ik op de foto, jong? Nou, maar dan wie moeten we maken, dat is Mitch, onze cameraman, die maken heel veel foto's achter elkaar. Dat nu is het televisie. Moet ik me kijken? Ja, zou ik nooit niet meer aan beginnen. Oh. Nee. Hallo, Hallo, hoi. waar huurt GB? Ik hier er alweer. Oké, maar ik ga hier wonen. Nee, ja. Ja, fantastisch. Dus zou je bijna zeggen van als ze dat is, waarom gaan ze dat nog bouwen? Ja, dit stond er. Oh, het is een verbouwproject. Ja, Oké. het stond er. En ja, dagen straf gegaan en opnieuw. Of ja. Nee, dat ook niet heel warm. En, Maar dat doet je alles zelf? nee, daar heb ik de aannemer gedaan. Oké. Wat doet je wel zelf? Ja, dit en binnen vooral. Oké. Dus. Ja, zo handig is hij wel. Ja, het is echt een handige Harry. Handige Harry. Ja, ja. Oké. Wie heb je met de voornaam? John. John. Handen. Handig. Nee, Ja. Harry. John de Handig. Hé, maar dat is wel grappig, want den hoofd der woord er al. Nee, daar zien we ook zelf aan doen. Oké. En is dat ook iets van nog, of is dat meer ook afdeling? Ja, dan komt opa te wonen en oma. Die komen daar te wonen in een aparte afdeling, zeg maar. Of ja, de vroegere werkstal hebben we een appartement gemaakt. Daar zijn we mee bezig. Dat is ook er een pap. niet? Ja. Is er niet? Hé, hallo, wat huur ik nou? Wat is er? Dat was ook in de werkenstal. Samen met oma. Dat kun je toch ook goed zien, man. Hey, dat kun je toch ook goed zien. Nou, Hey, ja. nee, maar de De werkenstal. meeste die lieken op één. Ja? Ja, dat hij. Ik dacht al. Ja, het is hier nog gebeurd, hè? Ja, ja. Maar Komt er weer een met zijn ding. ja. Wat bedoelt maar wel nou. Ja, nee, maar laat het los, zou ik zeggen. Want dat met die hoorkeimen en zo, dat wordt nou toch niks meer. Nee, dat is. Ja. De moeder zit te kijken, dat weet ik heel Maar- goed. Vanavond ziet hij dat. Kunt dat vanavond op tv? Nee, dat duurt nog een paar weken. Oké. We moeten eerst moeten we. Gisteravond was het ook kloot en ik. Jong van deze. Oh, vertel. Wat was het kloot, hè? Ja, Gisteravond. dat was in Maastricht was dat, hè? Eindelijk zien we stel nog eens een keer zeer worden op stiert. Wat Was voor dan? kloot gisteren. In Maastricht of die kant, hè? Ja, of zo. Waar ging het over? Help me even. Weet ik dat. Weet ik, moet het nu vergeten. Oh, dus het is A, niet blijven hangen en B, het was kloten. Ja. Ja. Kijk je er ook wel eens naar dat je er wel wat aan vindt? Heel weinig, Oké. meen ik dat hij. Want die praten allemaal naar de monk. Of verslist dat. Du moest plat praten, du kunt goed praten. Ja, maar dat doe ik nou toch ook? Ja. Naar de monk Vader, praten. hey, een beetje rustig. Nee, laat de man eerlijk zien. Hey, die moeten dat hebben net. U Dat wil zeker. Oh, mooi. Ja, en we zenden dat ook gewoon uit. Maar ja. Want we knippen namelijk nooit, hè? We knippen niet in de uitzending. Nee. Dus wat we opnemen, Ja. dat zenden we ook goed. Ja. Omdat we pretendeerden, ook al broten de mensen met naar de mond, vindt vader, Ja. die in de verkenstal gaat wonen. We zenden echt alles uit wat we opnemen. Dus maak ook geen zorg, ook kritiek wordt niet alleen uitgezonden, maar ook ter harte genomen. Zo is dat. Ja, dus En dat- wat zijn de verbeterpunten voor mij? Waar moet ik me hierop gewoon laten? Hoe zou het moeten? Ja, meer naar de mensen kijken. Oh, Ja. Maar dat Maar is... weinig jongvrouwen, als ze dat maar weet, dat erop komen. Ja, dat vind ik ook. Ja, dat vind ik Oh, ook. Ja. oh. ja, Hè, dat zijn allemaal van die, ja. hè? Maar, Die ik.
Maar daarom hebben we een cameraman van net 24. Komt er een Hebben we ingehuurd. Ja, daar kregen we subsidie voor, laat ik het zo zeggen. Maar Nee, maar dat is wel dat soort goed. grappen maken. Nee, dat is Voor mij ook in de Lekker noten. met dat ding te wezen, nee. Ja. Maar in de hoop dat met een jonge, fruitige cameraman, dat we ook meer jong vrouwen in de... Ja. Dus er wordt aan gewerkt, vader. Ja. Nog meer dingen Ja. waar we op moeten letten? Ik weet er niks van. Zeg ik toch wat, maar dan begint het weer te toeten hè, en dan kent ze weg. Dan is het af. Hey, Hoe lang duurt het? Een kwartier, hè? Zowat. 11 minuten. 11 minuten. 11 minuten. De helft is al Jazeker. Hey, Want de- er is de- toch een heel... Is het een hond van vader of van Nee, oom? dat is van ons. Ja. Wat is dit niet een keer braaf? Dat is wel- Zit er een kniepje op? Godvolk denkt, Oh, Dat is ook een broog, hè? een hele brave man. een kniepje. Ja, net een kniepje van het leegste zetten. En die Kunnen we wel loslaten, maar als er een kat van de breed. buren is, dan is hij pleiten. Oh, oké. Moeten we niet hebben. Hé, maar de zoon van nog, hè? Die liek echt spreken. Nou, Ja, hoeveel ja. heb je er? Heb je er nog meer zoons? Een dochter nog. Een dochter, oké. Ja. Kent ze aan de dochter ook zien dat ze er een van hoe is? Of heb Hoe je... heb je onze zoon gezien? Nou? Haha, ja! In Lotem. In Lotem Ja. ja. Echt Te waar? zien. Daar waren die ook wat avondbrengen. Die waren, ja. Maar Oké. had u tegen O iets anders verteld dan? Ik Wat heb er geen ging door idee, ik heb hem vandaag? nog niet gesproken vandaag. Dus, ik denk- Nee, want ik huurde dat die worden al vroeg iets avondbreken hier. Klopt, en dan hebben die geen naartoe gestuurd. zo van, Nou, dan ja, gaan we eens kijken. Dat is het doen. hij vertelde, we stonden even een preutje te maken. Want er wordt er een baby, die jongen, die ken ik dan ook weer van andere plekken. En die was heel enthousiast en hebben even een preutje gemaakt met die mannen. En toen vertelde, wie had de zoon eigenlijk? Sander. Sander. Toen vertelde Sander, pap hij zei letterlijk, is een hoezen bouwen. Maar het is dus verbouwen. verbouwen. Ja, dat zei je er niet bij. En toen hadden we zoiets van, nou, we doen eigenlijk niks met tips, maar op de dag zelf, zowat in hetzelfde dorp, dan willen we wel even gaan kijken. Dus mocht je nou met een onbevredigend gevoel straks achterblijven als we je wegzien, dan weet je de schuld kunt geven. Hè? Het leed niet aan ons, Nee. het leed allemaal aan vader. Nou, Troes, nou, Jo. we vinden het wel altijd een leuk programma, ja? Ja. Ja, Oh, gelukkig. gelukkig. Dus er zien binnen de familie toch nog mensen die ons wel een wermheer toedragen. Vanavond nou, man. 5:30. G, Ja. maar dat snap ik niet, want je vindt er eigenlijk nooit iets aan, of bijna nooit, maar je kijkt wel. Kijk dan niet, vader. Ik moet. Oh, van oma zeker. Ja. Oh, die moet oké. het nieuws zien. Als hoe. Oh, dus oma kijkt onderweg en dan kijkt geen er nooit nieuws. Nee, ik kijk onderweg. Ah, Want dan is die met het eten klaar en dan zitten ze op de tafel en dan heb ik onderweg gekeken. oké. Hè? Met het bord op de slup nog? Nee. Nee. Boterham in de hand? Ook niet. Nee? Het gesmiddags warm of 's ochtends? Dat ligt eraan. Oh. Wat we krijgen. Geef me eens een voorbeeld. Wat eet je 's middags en wat eet je liever 's ochtends? Ik eet lever en een heringservice. Met een boterham. Ja, met een snee brood. Ja, not smaakbrood. Not een tiet. Ja, ja. Nee, voor echt. Een hapje erachteraan. Oké. hè. Maar dat doen we wel dukken. Hé, maar het is wel toch een schoene mens of nee? Ja. Had er altijd gezegd, zolang als je hem kent, altijd gezegd wat het doog, direct? Elke dag lachen. Als je het niet gelachen hebt, dan is het geen dag, zeg ik. Oké. Hè? Dus je ziet nu 24, 26? Ja, zo het. Bijna, hè? Ja. 5, 26. Maar de verkenstal van nou, is die al klaar? Of Ja, dus redelijk. ja? Ja. Is dat hier dan Hoegum? Ja. Oké. dat- Ja. Weer even een blik in de hoek. Ja. Maar hebben ze wel alles eruit gehaald, de rusters en de... ja? Ja. Je hoeft niet doet zonder Nee, goed een maar bak die- te eten. En we mogen zo niet binnen. Straks, we moeten voor de tijd
de vuurt vegen. Nou, anders kost ze wel op de ruurst. Juist. Maar daar hebben we echt aan niet laten liggen. Hey, en oma, waar is die nou? In Bree. In Bree? In Bree. En wat is die in Bree aan doen? Ja, op het hoes letten natuurlijk. Oh, zo, Godverdomme. je ziet nog niet over. Nee, Je hebt de sleutel nog niet. nee. Waar heb je de sleutel verstopt? Oh, dat heet er zo aan dus. En denk je dus zo Ja, rondjes een beetje hier gaan rennen en dan werd wat. Dan denk je dus zo stom. Rondje, ja. Ik kan het niet vingen. Nee? Ik zorg het niet. Oké. De goed verstopt. Dan moeten we misschien nog een keer voor terugkomen dan. Ja, als je in de werkstal zit, iemand. De vrouw er is, ja. Ja. Als snel er is, dan... Ja, ik hoop dat hij dat nog metmaakt. Wieso? Hij is ook niet meer zo jong. Ja, je ziet 26, wie altijd Dat hij snel. dat nog maakt. Ja, Die maakt dat allemaal nog mee. ja. 26. Ja, Maar ziet je dat wel zitten onder één dag wonen met de kinderen? mensen. Nee, met Ja, waarom daar hebben we toch met niks Sander. van- We hebben toch niet... Nee, met de pap van Sander. John was dat. John. Ja, handig Harry. Ja, ik ben inmiddels in de war. Dus ik wil zoveel namen voorbij gekomen. Maar ziet je dat zitten met de kinderen onder één dag? Ja? Maar joh, Ja?